Hallo mensen, en welkom bij deze nieuwe Inferno Sky-episode. En er is direct gelach, en ik weet niet eens waarom. Omdat ik je intro probeerde te vertonen. Maar oké, we zullen dus van volledig opnieuw moeten beginnen, want als ik me niet vergis, waren we alles kwijt. Bij die bunkers. Want we waren voor wol aan het zoeken. En sorry mensen, want ik eet een caramba koekje. Ay caramba! Wow, ik heb zo een vreemd gehaper en het is geen lijk. Wauw, hoe lang is het niet geleden dat we deze map hebben gespeeld? De laatste keer dat we gezocht hebben was 1.1 en nu is het 1.2.5. Geen idee waarom het zo... Oh my god, hoe kom ik daar ineens? Hoe kom ik daar? Zonder te vallen in OFC. Wauw. Is er iets met Optifine ofzo? Even laten renderen. Oké, ik ga die dynamic update de volgende keer uitzetten. Waar is ons eerste huisje nu ook alweer? Hier. Oh ja. Wow, lag! Hé, en ik kan alles openen zonder lag. Net niet zoals vorige keer. Ja, er zat niks in. Neem die chest en die crafting table mee. Ja. Hoe meer hout we kunnen besparen, hoe beter. Oh ja, en we moeten onze deur beter maken, hè. Want je weet dat zombies er nu door kunnen breken, hè. En niet verschieten zoals de vorige keer in één punt. Dat is van, ik hoorde geschreeuw, alhoewel ik mijn headset zelfs niet op had. Er was een skelet in onze mine en er zijn heel veel zombies in onze mine. Wacht, Kilian. Dat was een skelet net waar jij net bent. Recht. Zo, echt net hier. Hoor je de zombie? Hier kunnen we dus niet meer passie. Jij gaat van de rand. Ik kan hem niet aanvallen. Wat gebeurt er hier allemaal op die map? Dit is onze map. Eén voordeel, we hebben cobblestone. Ja, ze moeten geen hout meer hakken. Wel, toch wel. Waar is die intersection? Daar is Cloud9. Aha! Geen idee. Volg mij, waar ben je? En ik kom naar boven. Naar boven? Ja, want ik zat in de Oh my god. Het is juist, die intersection was beneden. Ik zie een zombie, waar ben jij? Ik zit in de tunnel. Waar is die tunnel? En nu ben ik in de mine. Recht achter je. Oké, en waar is die intersection dan ook hoor? Hier. Waar? Waar de hel ben jij? Hier, ik ben op de intersection al. Oké, en hoe ben je daar gekomen? Oh yes, langs de gravel. Dit is zo lang geleden, hè? Ja, episode 9, de laatste episode van onze sessie, en jij valt daar op het einde naar beneden. Het begin is gewoon zo grappig. Oh my god. Hey, Kilian, ja? Oppassen, hè? Wegversmalling! Oké, okay, oh nee, het wordt donker! Dus juist. Naar ons huisje! Gebruikt je ook Optifine nu trouwens? Nee, omdat niet meer. Omdat je daar zo ineens over begon. What the... World Hole. Heb ik een World Hole hier? Ik ook. Ik al sinds wel. Reload. Aha. Even laden.
Even laden. Even pauze. Ah ja, dat is het kostuum nog maar niet. Naar ons huisje! Zombie! Waarom is deze map zo moeilijk? I know, right? Ach, oh ja, de kist had ons uit opgeblazen, remember? Shaka. Van de rand. Kilian, we hebben hout nodig. De keeper had ons huis opgeblazen, remember? Oh ja. Oké, nu gaan we iets doen wat we de vorige keer slecht doen aflopen hebben. Hout hakken in het midden van de nacht. Hoe weet jij dat nog? Hoe weet jij dan? Twee zombies en een spin! Shit! Shit! Twee spinnen en een zombie zal ik bedoelen. Oh my god, ik ben te hongerig om te... Die beweging van die spin is zo eng. Kijk, ik heb het dicht gemaakt. Wauw. Ja, handig. Ben je dood? Tuurlijk. Oké, nu ga ik dus food spawnen. Wat was de... Waar ben je? Ik zie jou niet. Ik sta voor u. What the hell? Wat was dat command nu weer voor die porkchop? / give jouw naam en dan 320-64. Dat is het enige wat we mogen spawnen. Porkchop. What the fuck is dit? Wat we niet dat het licht is. Skeleton! Kilian! Kom maar naar binnen totdat het terug dag is. Practicals en botten. We hebben bone meal. Ik heb er één. Nu heb ik er twee. En twee pijl. Geef de pijl aan mij, want je weet dat ik een pijl en boog wil. Niet aankijken. Je kent de beschrijving al van deze video. En Cody wordt bang door een Enderman. Met recht! Al de griep nog. Stop met recorden totdat het nacht over is, want dit is saai. Ja. We gaan scratch beginnen. Hallo mensen, we zijn er weer. De nacht is voorbij en ik ben al het hout aan het hakken. Hakker de hak. En het haperen is blijkbaar iets raars met Playclaw, geen idee. Wel, de volgende episode kan je met Fraps recorden. Ah nee, want Fraps lanceert niet. Wat ben jij? Fraps is mij aan het trollen, de andere kant. Oeh, ja, saplings. Eerst koop ik Playclaw omdat Fraps de files in stukken hakt. Dan maakt Fraps een update waardoor dat ik Playclaw niet meer nodig heb. En nu werkt Fraps weer niet meer. Het zijn trollers. Kan je de bone meal aan mij geven? Ja, een secondje. Dum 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 dum. En ik heb een nieuwe mic. Weet je wat ik zou moeten doen? Nee. Mijn point of view moeten recorden. Zal ik dat doen achter de volgende episode? En die is point. Oh, ik wil je eigenlijk vragen.
Vind je dat eigenlijk als ik mijn point of view van de Infernal Sky dinges op Clone Trooper DJ zet? Geen idee. En ik en Jason wil iets anders doen dan alleen maar LOL, dus hij en ik zijn een Minecraft Let's Play begonnen, als je dat niet erg vindt, hè. Je kunt proberen, maar je weet dat er heel erg veel concurrentie is, hè. I know, onder andere jij. Oké, 3, 2, 1. Hallo mensen, en dit is mijn point of view van de Survival Infernal Sky dinges. Voor mensen die geïnteresseerd zijn. En ja, voordat er de comments komen, het is laggy en dat is normaal. Ik heb nog heel veel stuff opstaan. Onder andere Internet Explorer dat ik nodig heb. Steam afsluiten. En dit zou deels beter moeten zijn. Oeh, 2 frames. Handig. Een appel! Hé, appels, dat is handig. Dat is voedsel. Oké, laat de recorder dus maar uit, want het lijkt veel te veel. Ik moet op die van je gebruiken, later. Het schijnt dat er plannen waren om Optifine in Minecraft standaard te zetten, maar de makers van Optifine wouden het niet hebben. Waarom weet ik niet, want ik zou niet inzien waarom dat niet zou mogen. Modmakers zijn raar. Kilian. Ja. Kunnen we achter de Infernal Sky als we gedaan? Ah nee, want hoe laat moet je weg? Geen idee. Op het moment dat mijn ouders mee wegroepen. Maar meestal beginnen films rond 20:40. Ik weet niet waarom, maar alles begint altijd om 20:40. Jee, dus dat kunnen we nog lang recorden. Ik wil eigenlijk achter een paar Survival Infernal Sky weer boomhut doen. Want de boomhut vind ik leuk. Oké, ik heb hout. Laat ik eerst wat tools maken voor steen. Welke texture pack gebruik je? Standaard. Waarom? Ik wil geen Minecraft meer opnemen met texture packs. Waarom niet? Omdat er te veel gezaagd wordt. Ik ga deze texture pack gebruiken, een andere. Nee, gebruik deze, want deze is leuk. Nee, gebruik deze. Waarom record je met deze texture pack? Nu kijk ik niet naar je video, omdat het lelijk is. Ja, dan gebruik ik gewoon standaard. Wauw. Wow. Ik word ziek van al dat soort domme comments. Tja. En ik wil niet dat het komt gelijk op Kilian DRS. Dat ik gewoon de comments op alleen accepteren moet zetten, want... Wat hel moet jij dat doen? Tegen haters en zielige mensen. Ik begin er een beetje ziek van te worden van allemaal mensen. Kilian, kom eens hier, ik heb een bel voor jou. Goeie vraag, waar is huis? Ben je weer al verdwaald? Oh my god, ik ben zo slecht in navigatie. laat ik jou zoeken. Ik wil een TomTom op Minecraft. Een TomTom. En het moet een TomTom zijn, want daar kan ik de stem van Darth Vader op zetten. Heb je dat echt, hè? Nee, maar ik heb het gezien op het internet. Turn left to the dark side of the force. Oh my god. Je zou een TomTom kopen gewoon voor die functie. Dat zou echt iets voor mij zijn, voor de Star Wars fans. Dat is dus echt iets voor ons Star Wars fans. Weet je wat, ik typ hier gewoon. En ik vraag af wat er gebeurt als je verkeerd rijdt met die stem. Ook al was ik al op thuis geraakt. Echt? Ja, ik was net thuis. Oh ja, hier is de bijl. Ik ga pickaxe gebruiken. Oh ja, hier is mijn hout. Kan je dat opwarmen naar charcoal? Aangezien dat we geen kool meer hebben. Ja. Want het is hier heel erg koud, want het sneeuwt. Ligt het dat zou je dus moeten maken op Minecraft. Warmte en koude. Temperatuur. Waar is dat goed voor?
Gewoon, dat is leuk. Het is nu 34 graden op Minecraft, ook al maakt het geen scheet uit. Jawel, dan zou je soms een schaduw moeten zoeken, als je in de woestijn of zo bent. Auw, wat? Dat. I dug too deep. Lord of the Rings reference. Oh my god. Kan je me een pickaxe maken alsjeblieft? Oh, ik wil dat niet. My precious. Wat? Wat de hel? My precious. Wat de hel? Doet me denken aan E.T. Ook al is het uit Lord of the Rings. Ik doe gedaan met mijn peetje in de inventory screen. Agility pakje. Agility RuneScape pakje. Hoe heb je dat eigenlijk gemaakt? Ik heb dat niet gemaakt, ik download dat gewoon. Ik ben er echt nog 5 maanden mee bezig met die goal. Wat? Ik begin te begrijpen waarom er zo weinig mensen een Minecraft cape hebben. Een agility cape. Hey Kilian. Ja? Je zou eens een Darth Vader kostuum moeten pakken. Zal ik eens kijken binnenkort. Sure. Wat, maar kan ik een pickaxe hebben? Wat? Een pickaxe. Dank je. Dat geluidje is echt zo. Wat? Dat geluidje als je iets oppakt. No, right. En als je er zo massas oppakt, dan is dat zo. Tippelup. Het is op precies alsof. Nou, ik weet niet eens waar het op lijkt. Ik ben echt zo dom in Minecraft. En hopelijk stoort Jordan ons niet. Want dan ga ik waarschijnlijk moeten antwoorden. Kunnen we nog eens naar de dingen gaan? Naar de bunkers nog eens gaan kijken? Bunkers? Ah, die schip, die pirate ships daar. Heeft niet echt veel nut. Jawel, we moeten er door geraken. Ik neem alleen wat kobbels voor mee. Stop jij de kolen en de rest er ook in? We gaan gewoon door. The deadly spaceships. We waren eigenlijk best wel ver geraakt, maar we zaten nog opeens vast. Ik ga eigenlijk heel veel grief erin steken. Voedsel hou ik, hout en beel. Wel, heb ik niet echt nodig. Oh ja, ik ben mijn voedsel kwijt. Ik ga eigenlijk gewoon alleen maar een zwaard meenemen. Kan ik ook een zwaard hebben? Wacht, heb je spiders gekilled? Spiders gekilled, ja. Ik heb 1 draad, maar geen 2, jammer genoeg. We hebben er 3 nodig. Voor een boog te maken. Oké. Okay. Het is nacht. Hebt jij al een zwaard? Nee. Nee, en het wordt nacht. Oké, dan ga ik er snel in maken voor u. En dan is het einde van de episode, want het is dan weer nacht. Of hoe lang zijn we eigenlijk al bezig? Geen idee. Dat is het volgende probleem. Ach ja. Dus dit is het einde van deze episode. Goodbye, people! Vergeet niet om mijn andere kanaal ook eens te bekijken.